Intro, en het was Vlaams zijn we weer bij hun stuk, of een entree. Moment overleefd. We lopen. Ja, voilà ze. We zijn er weer. Stefan, kom, ben een nieuwe vlog. En zo te zien, ik ben overal aan. Ja, kijk, ik zie je zuster dat er hier een plum met een overal zit. We kunnen dat achter de zoren steken zijn. Voilà, ze. We hebben een plum met een nooit verdiend. Als we een overal aan is dat meestal voor een dag te werden. En kijk wat ik hier zei. Power Performance Parts. Maar dat hier kan open doen, hè. Dat is totaal nog niet alles. Ik heb nog een bestelling gedaan, maar dat is nog niet toegekomen. Je gaat dat wel later in het filmpje zien, Hazen. Ik ga het een beetje als verrassing houden. Dat is een luchtfilter. Nou, zeker niet te veel schelen en en snelheid over dit en dat wordt ook het woord niet. Nu is dat een chromie kapper die erop zit. En ik vind dat veel schoner vind. Hier, dat is een beetje carbon lookachtig iets. Hup, patat. We gaan het er een aan opsteken, niet? Dat zou wel chic zijn, zeker. Bro! Alles dat hier in mijn hand komt, moet ik testen door de deur te roepen. Nee. Ik weet niet of er al deur uit is, maar dat is zo'n klein beetje een, ja, hoe zeggen ze dat? Een obsessie van ik. Als ik het wat in mijn hand krijg, bro, moet ik er deur roepen. Pas maar op dat hij niet in mijn hand komt. Dan krijg je als nou. We gaan naar beneden, hup. Oh la la gast. Voordat ik er aan ga beginnen, moet dat hier een keer bekijken. Ja, ik wil door de rennen al moeten erin, hè. Ja, amai, het is al eens win. We gaan eerst keer hier met je kus, nee? Wat verdikke toch. Hij moet zeggen dat ik weer een cyclocross was. Ging het wat verdikke geloof, nee? Man. Van één keer een kilometer door de regen te rijden. En wel merci, dat is eigenlijk een beetje veel. Ik ben er echt van versteld. Nu ja, met dat zo waar je zo kan afrijden. Ik heb hier en dan een beetje slik op de baan, hè. Ik heb een beetje provisoire kust voor nu de luchtfilter eraan te hangen, want ja. Maar nu moet ik er eigenlijk toch weer de deur. Maar ja, kost het tijd niet als ik zeg heb. Zeer de sluizen erover. Man. Ik zeg, kan je eens hier toe, waar stek dat we nu eigenlijk effectief gaan vervangen? Wat is dat hier? Als ik eens hier draaien, ik heb mijn stok weer niet mee. Hier zeg kijk, dat gaan we veranderen naar dat stek en carbonlook. Dat gaat veel beter zijn de haast. Ja, wat je kan zien is nog een klein beetje gekust. Hou ik zeggen, een klein beetje. Maar ja, ik zei, het was echt even wat ik door de cyclocross gereden had. Amai met een frak. Hey, hangt er aan zelfs, moet hier kijken. Ai. Zie je waarin Jan? Zo gecamoufleerd. Hier hangt hij. Maar ja, dat is veel beter of dat carbon, ja, zwin, olifantachtig iets, kan je het wel noemen, die er aan hangde. Ik vind dat eigenlijk veel schoner. Het zou er eerst wel zijn die zouden zeggen, oh, dat is niet ooit of dit of dat. Dat kan, wat dat allemaal ondervindt. Ja, en nu wachten we de bestelling. We gaan er toe komen. Een nieuwe voorlucht, een heel. En een klaar, ik ga het er nog wel over vertellen. Ik ga het hemel, ik ga het wel over vertellen. Achterlucht wordt ook nog veranderen, maar ja, ik heb er nog geen lijn. Een zwarte, hoe noem het weer? Gesmoked. In elk geval zit er lidluchtjes in. En het is een zwart kapje dat al veel seconden zijn. Dan die rode knop, kijk. Dan heb je die rooknos. Dat wordt dus ook veranderd. En voilà ze, nu ga ik gaan slapen. Slaap al je hazen. Voilà ze, we zijn hier weer. Maar je ziet ik een pakketje open doen. Dat is hier nieuw onderdeel voor mijn dag. En wat je kan zien, hè, mijn haar is inderdaad ook weer schoon geknipt. Dan kijk ik naar de coiffeur geweest. Ach, ik kan er echt in het clean zetten. Voordat die roompjes niet, nee. Dat moet je een beetje zien. Als dat al goed gaat, zodat moet het met de lucht zijn. Wat verdient hij nog goed verpakt ook, zal hè? Mooi met een frak. Oh. 10 minuten later, hups, het is open. Wat vindt dat? Ik zeg, ik heb een andere website bestellen. Misschien heb ik dan geen dozenvullingen. Van nee, is het gasten. Het is hier 10 keer zwaar, hè. Allee, moet dat hier een keer zien. Het is lekker een papierversnapper. Ja, het zal vrees zetten in deze zin, hè. Man. Het is hier carnaval, gasten. Ik kan hier een berichtje uithouden, zet dat niet, maar eigenlijk een keer, gasten. Het is carnaval, hup, zo nee, dat gaan we niet doen. Dat gaan we niet doen. Dus ik ga hier dat mes weer intrekken, want anders dan mee sneaken naar mijn eigen vingers. Oh, kijk de keer hier, ze zijn klakken. Oh, gasten.
Ik ga dat mes weer open doen, even het pakketje open te snijden. Ja, gasten. De Sleepy Eye, oh, dat noemde ik in principe al zo, hè. Yes, hier weer eens, hè. Ik ben blij dat ik dat weer heb, hè. Wop, wop. Hup, weer eens een zak dat er geschoren is. Maar weet je, ik ben blij dat ik dat weer heb. Zijn ooske. En, jawel. Ik kan het al zien, maar hij er nog niet, deze. En zie je een zak, hup. Het zit weer in veel zakken, hè. Man. De plastic staat weer gratis en voor niet, deze. Oh, hele lucht. Als ik een beetje meer te doen, kan ik het toch gaan installeren. Nee? Maar ik weet het nog, moest er al gesoldeerd en gedaan zijn, dat vraagt nog een beetje wel tijd voor dat te installeren. En je moet kijken, de chromeerringel ga ik wel vervangen met een zwarte ringel die erop zit. Dat komt heel als in orde. We zien dat zijn. Allee, op naar de volgende stap. Hup. Weer in een zak steken voor de veiligheid. Voilà, zeg. Hier ligt mijn onderdeel. Hier mijn lampen. Wat je kan zien in een chromeerboord ga ik wel vervangen door de standaard boord die in zwart is. Zijn klaar en mijn achterluchtje in zwart. Dat gaat er allemaal gebeuren zijn vandaag. En als dat allemaal gebeurd is, als finishing touch, wat ze zeggen, gaan toen de steers eraan hangen. En toen is mijn dag volledig gereed. Hey, dat gaan we in orde zijn, zeer gasten. Ja, ik ga niet te veel filmen, ik bezig aan het werk ben eraan. Want je moet al een beetje verstaan. Moet je goed op concentreren, he, dat de voorlucht niet al achter hangt. Dat is al een tour, hè. Ja, we hadden toen een keer vliegen, ik ga proberen wat tussenstap te doen. Maar moet een beetje voort gaan, ja. Allee, tot ziens, hè. Ja, kijk, de kijk daar, zeg. Moet hier kijken. Met de lucht, je hangt erin, hè. En met zijn klaar en al, die vindt, moet ik kijken. En de achterlucht hangt er ook aan. Ik kan het dus even toe in donker buiten. En ja, nu aan de steers, dat komt heel in orde. Voilà, we hebben dat hier zeer gearrangeerd, moet je hier kijken. Oh ja, we hebben dat er een beetje aan met hun plaats. Ja, het ziet er veel goed. Kijk, dat ziet er goed uit, die gasten. Hup, en een toertje doen. Ja, gasten, het is van dat, de dag is gereed. Ik ga er dus even aan mijn buiten zetten. Ik heb mijn lucht gewoon tegen de muur. Het is een heel speciaal effectje. Want kijk daar, in die hele lampen, dat blauwe lampje van mijn vorendags, daar is het toe. Dat is enorm speciaal. Ik zal hem nu een keer toe, nee? Maar ik keer zei, had hij aan mee wil werken. Kijk, de carrière zei. En wacht even, waar ik een schoon shotje heb. Kijk, de carrière zei. Hey, met mijn hele lampen. De flessen Jack Daniels van 3 liter staat er ook tegen. Kijk, de carrière zei, mijn stickers. Hoppla. Ik ben echt enorm content. Kijk, ik heb hier ook mijn zwart achterluchtje. En hier een speciaal LED-spellement. Je kunt dat toe veranderen van kleur. Waar dat hier ook kan demonstreren. Kijk ze. Hupla. Oei. Hupla, nog een keer. Het spel is ook kapot dit me. Oh, je flipt. Oh, enfin, als een kenner er wel is, een spellement die verkleurt. We gaan hem een keer buiten zetten, nee? En ik kan starten en doen. Hupla, gasten. Ik heb een beetje het lucht doorgaan, zodat je het heel goed zo kan zien. Hupla, de paarden inklappen. En voor de show gaan we hier ook starten met kickstart. En nu heb ik de lucht al steken van binnen. En hopla, kun je dat ook zien, staan we op mijn squad staan van. En voilà, bij deze was dat het laatste van de vlog. Stil bedankt voor het kijken weer. En ik zou zeggen tot de laatste keer. We gaan zeker weten dat nog dagsvlogs komen. Dat het heel gereed is. Je kunt er een keer een toertje aan cruisen. Allee, stil bedankt voor het kijken. Vergeet niet te liken, te abonneren naar heel de bazaar. En tot de laatste keer.